Hallo, dan ben ik de pratende aap. Ik ga vandaag moppen vertellen aan jullie. Wie er leuk kwam zijn de bananen? Kom, nee, het is geen mop, maar ik kom laatst een meisjesgorilla tegen. Ja, ik ben slingeraap dan, maar ik kwam een meisjesgorilla tegen. En die was heel lelijk. En die vroeg zo met mij, die zei zo tegen mij: als ik jouw vrouw was, zal ik gif in je koffie doen. En toen zei ik tegen haar: ik jouw man was, zal ik hem opdrinken? Ja, dat zei ik. Deze heb ik ter plekke verzonnen, maar maakt niet uit. Nou, ik ben een aap. Wat, ik zal me voorstellen, want het is mijn eerste filmpje trouwens. Ik ben aap. Ik ben de pratende aap. En ik heet... Ja, hoe heet ik? Hey Gio, wil je even zeggen? Oké, nou komt Gio even in beeld. Hallo. Nou, wat noem je... Wat noem je... Pas.